Ja, gaat wel goed. Denk het, ja. Tot nu toe wel. We zijn hier een drekrun aan het doen. Dat is een obstacle run. En meestal moeten 4 kilometer lang met z'n hut rennen. En onderwijs dan komen ze nog hindernissen te zien. Dan binnen 13 hindernissen. En die moeten ze natuurlijk ook al hier doen. Ik, Mark en Danny. Nou ben mijn klasgenoten en we doen dit via een PVB Fjouwer. Dat is een eindproject. We noemen het een proeven van bekwaamheid. Het is een examenonderdeel voor SEALS buitensport. En daar moeten we een evenement opzetten en helemaal coördineren van dat alles goed gaat. En alles wat verder ook gaat, moet ook regelen. Begin september zijn we begonnen met het uitwerken van het idee en beginnen met mensen regelen. Ja, wel een beetje spannend natuurlijk. Maar ja, je had zelf wel de tijd erin dienen. En nou, dan wil je gewoon dat het goed komt. En uiteindelijk, ja, dan was het wel voldoende op dat examenopdracht. Want dan was als alles je neerdient, nou, dan moest alles nog een keer doen. Ja. Kom op jongens, doorgaan! Mijn taak is om goed op te letten en als er altijd iets gebeurt kan ik altijd helpen. Ik vind het heel erg leuk, ja. Want ik krijg er ook evenementpunten voor school. Dus het is dubbel. Dus ik vind het leuk en ik krijg punten. Ja, het is eigenlijk wel heel koud, maar ja, doorbijten. Ja, dat is hartstikke mooi om dit zo te zien. Het rent hartstikke mooi. Dus via de neer toe nog aan. De meesten hadden plezier in. Het wetter is natuurlijk koud, maar daar hebben we weer een doeker gewoon voor de veiligheid. En dat komt hartstikke mooi. Weer de oefening, dan moest omhoog en oer een balk heen. De wiel is weer. Ja, hè? Zo lamme handen, zo. Nou, lekker douchen. Is wel nederig. Oh, hè? Ja. Ik krijg het helemaal uit mijn armen. Het is verschrikkelijk. Ik zal wat achterlezen, ja. Ja, ik weet de route wat kwijt, dat ik weer ben. Dus, Oh ja? Ja. Maar dan ben je gewoon binnen trok hier niet. Ja, ik zou wel douchen, maar toen moest ik zitten. Ja, dat best. Nee, hoe krijg je dat dan voor elkaar? Ja, ze zei, ik vreeg, ben klaar? Toen zei ze, ja. Nou, ik zei, ik douchen. En toen zei ik op mijn telefoon dat ik verder moest. Dus heb ik maar het water insprongen. Wat gaat er nou door je heen? Douchen. Ja, dat was zwaar. Vooral de armen waren veel gebruik van de armen, apenhang. Dat was heel zwaar. Maar superleuk. Je hebt er 49 minuten over gedaan. Ja hoor, je mag gaan douchen. Alweer. Helemaal top. Heb je? Wat een heerlijk plakje heen hier heen. Ja, we zitten hier voor de eerste keer, want ik wou hier per se zitten. En toen ging ik het kleed even van thuis ophalen en toen gingen we hier zitten.
Waarom moest je beslist zitten? Nou, omdat het zo'n mooi plekje is bij het water. Het is wel handig, want het kleed heeft zo'n ding en dan wordt het niet vies. En waar heemt dan zal hoe dat je hem hier zitten? Nou, over allemaal geheime dingen. Niet. Jawel. Je bent wat beste vriendin, zit je bij elkaar in de klas? Ja. Hoeveel ben je en hem in de klas? Jullie niet. Weten jullie dat? Wat? Hoeveel kinderen hebben we op onze... Ja, Heel onze klas. Geloof iets van 30 of zo. Zo is 30. Oké. 36 kinderen op onze hele school en ongeveer 16 in onze klas en met 4 in onze groep. Maar dan heb je net een heel soort keuze in vriendinnetjes. Nee. Nou, op want zich wel, want voor jou zit ik zitten- nog 2 vriendinnetjes van Usbeiden. Ja. En in groep 5 zitten er 4. Of is iedereen gewoon je vriendje en vriendinnetje maar hoor? Nou, Nou, niet iedereen. Nee, want zij het dingetje die ze eigenlijk een beetje Haat. ruzie mee het. 2, hè? Ja, 2 eigenlijk. Wie dan normaal? En als dan ruzie heeft, hoe blijkt dat dan? Nou, maar rond de tafel vooral. Dat is een spel, dan heb je een bal en dan moet je op de verse tafel gooien. Ja, en dan soms moet je rond de opgooien. tafel. En als je af bent en diegene is dan... Au. En dan wil die net au wessen, dat is wel film dan. Ja. Maar hij heeft er net direct ruzie. Nee. Hey, en wat doet beste vriendin altijd maar hoor? Batsy, in de zomer geef ik wel eens picknick aan. En skileren. Skilleren. Nagels lakken. Doe ik met Lucien. Marije. Ik heb deze. Maar dat ze er al bijna weer au. Ja, ik heb dit vandaag trouwens gedaan. Dus dat is wel heel leuk. En je geniet je van het mooie plakje. Ja. Het is wel mooi met zonnetje en water. Nou, nog een hele mooie vakantie. Hè? Ja. Oké. Thank you.